Jamstalk, als je knokken niet meer krijgt uit je kop. Jamstalk, ouwe hoeren zonder rem op de klok. Jamstalk, voor mijn strijders en mijn vechters pas zinnen. Ga lekker zitten en laten we beginnen met de Jamstalk. Ready or not, here I come. Here I, man, what? Jumped out with my soul leaking, going hard till I'm so eating. No chatting and no speaking, no dapping with slow breathing. Damn homie, you the man homie. They can't do it but you can homie. They can't do it but you can phony. In a different lane with your plans growing. Oh baby, you so crazy. Flow wavy, they gon' hate me. Yeah I got it, that's no maybe. Won't bend forward or even break. I show up with my face bright, like a bad joint on date night. Jams, goed om jullie te zien. We zijn aanwezig op de 3e Oosterparkstraat. Dat is in Amsterdam. En ik ben hier met Don Snow. En links van hem zijn vader, manager, vertrouweling. Welkom gasten, goed om jullie te zien man. Yes, dankjewel man. Ja, welkom in Amsterdam-Oost. Wat doen we hier? We zijn hier in mijn oude straat. Ja. Hier woonde ik vroeger, 3e Oosterparkstraat 85B. Dit is mijn oude adres. Dit is de Oosterparkbuurt, grens aan de Transvaalbuurt. Hier heb ik het meeste van mijn jeugd meegemaakt man. Wat roept dit voor herinneringen bij jou op als je hier links en rechts kijkt? Ik krijg een heleboel nostalgische gevoelens. Nu, precies waar we hier langs lopen, is ik wil het er niet eens over hebben, maar shout-out naar al mijn Eskimo brothers van toen, je weet zelf. Ja. Voor die mannen die die term kennen. Hier iets verderop, daarachter, waar we straks heen gaan, ben ik begonnen met kickboksen. Bij Atlas Gym, bij mijn eerste trainer Omar Gassa. Ben ik begonnen op 10-jarige leeftijd met kickboksen. En hier woonde ik vroeger man, op 2 hoog. Met mijn alleenstaande moeder en 2 broertjes. 2 hoog, dat is echt hier hè? Ja. En dat was dus op loopafstand van, van jouw gym, zeg ik dat zo goed? Klopt, ik was gewoon op een dag thuis en ik weet nog Sergio Wielsen, dat was een vriend van mijn moeder. Ja. En die was destijds echt booming in het kickboksen. En een keer was ik meegegaan naar een wedstrijd van hem en ik dacht van wauw, dit wil ik ook doen. En het was echt pas een paar jaar later dat ik tegen mijn moeder zei van mama, ik wil gaan kickboksen. En ze zei nee, straks gaan ze je gezicht opfokken, dit, dat, zo. Je was heel voorzichtig. Zoals elke moeder. Begrijp je? Ja. En uiteindelijk heb ik gewoon zelf het initiatief genomen om hier iets verderop in de straat naar de gym te gaan. Ik heb me aangemeld en de rest is geschiedenis man. Jij kent deze straat ook goed hè? Zeker weten. Wat roept het bij jou op? Nee, het is echt super nostalgie. Ik kom zelf uit Zuidoost. En ik ben dan op, denk ik, mijn 10e, 11e jaar ben ik hier in Amsterdam-Oost komen wonen. En de 3e Oosterparkstraat, dat grenst aan het Ieperplein. En Ieperplein, dat is het pleintje verderop. Daar heb ik met talloze jongens die ook bij Ajax hebben gespeeld, gewoon gevoetbald. Een paar figuren die daar vroeger rondliepen. Het zijn namen die nu veel te heet zijn om op te noemen. Het zijn geen topvoetballers geworden. Maar dit veel wordt talent wel. Veel talent, zeker. Ja, knokkers ook? Ik denk dat, ja, niet hier ver vandaan. Komt ook Badr Hari vandaan, weet je. En, die kennen we wel. Ja, sowieso. En hij was ook gewoon voor de buurt wel echt een voorbeeld, een icoon. Weet je, hij was een stoere straatjongen. Die hing ook met wat straatfiguren. Ook weer misschien te heet om op te noemen. Maar goed, dat waren de voorbeelden ook die we alleen maar hadden. Die we konden zien. En ja, ik ben dan natuurlijk ook gewoon heel trots dat mijn zoon dat ook als voorbeeld heeft beschouwd. Zeker. Ben jij een straatjongen geweest, mag ik dat zo zeggen? Ik heb mijn dingen op de straat gedaan. Ik was er vroeg vanaf gelukkig. Je weet toch, want het had zo left kunnen gaan. En ik wil er niet te veel over praten. Ik moest overleven. En nu staan we hier. Nu doen we het legit. Alhamdulillah. Veel vrienden uit deze buurt kwijtgeraakt? Kwijtgeraakt? Ja, kwijtgeraakt aan de dood niet. Maar ik heb wel bijvoorbeeld vrienden gezien die bijvoorbeeld door de drugs nu van hun padje af zijn. Psychoses, denk aan psychoses of simpelweg geen ambities meer in het leven. Dat vond ik wel heel pijnlijk om te zien en te horen. Ja. Amsterdam-Oost, dan denk je gelijk aan ghetto's, dan denk je gelijk aan kansarme jeugd. Was het een fijne tijd om in op te groeien of had je liever ergens anders opgegroeid geweest? Of is de buurt, voel je de love en support van je buurt?
Ik had het nergens anders liever gedaan dan hier, man. Echt waar? Ja, ik ben wel een beetje verhuisd. Ik heb gewoond in de Bijlmer, in Vensterpolder. Ik heb gewoond in Noord, Waterlandplein. Ik heb gewoond hier in Oost, ik heb gewoond in West, ik heb gewoond in België, Antwerpen. Dus ik ben door mijn jeugd heen ben ik overal heen gegaan. Maar Amsterdam-Oost betekent toch het meeste voor me. Hier heb ik het meeste meegemaakt. Hier heb ik al mijn vrienden, al mijn herinneringen. Dus ik ben blij dat ik hier vandaan kom en ik had nergens anders willen opgroeien. Op 2 hoog. Dat is waar dat propellertje met die regenboog, daar woonde jij. Daar woonde ik. En dat is jouw balkon. Dat is mijn balkon. Daar keek een kleine Don Snow junior, die keek altijd naar links en rechts. Ja, ik weet nog toen dat mijn kamer was, op een gegeven moment werd dat mijn broertjes kamer. Maar eerst was dat mijn kamer en ik had nog een Nintendo Gamecube met het spelletje Def Jam. Ja. Def Jam New York, dat was een van de beste tijden van mijn leven en ik nodigde heel de buurt uit. Youssef SpongeBob, Suleiman, Hamza Susi, mijn buurjongen. Youssef SpongeBob, ja, dat zijn die namen. In de buurt heb je die gekke namen. Ja, klopt. Gingen we hier met z'n allen Def Jam spelen. Era is ook mijn buurjongen, Era Bondi, shout-out naar Era Bondi. Shout-out Era. Ja, maar je weet zelf. Ja, gekke tijden, man. Ik doe het veel met je, hè? Die je ziet het, ik word helemaal opgetogen ervan. Heeft de buurt je gevormd? Sowieso. Ik denk dat dat voor ieder geldt, de buurt vormt je. En bijvoorbeeld toen ik in de Bijlmer kwam wonen, ik kom van Oost, dus ik ben opgegroeid met mokros. En al sinds ik 4 was of zo, dus die hele Marokkaanse takkie, die hele Marokkaanse tongval is bij mij gekomen omdat ik uit Oost kom. Je ziet het ook met niggers uit West, uit Oost, die praten meer Marokkaans. En toen ik in de Bijlmer kwam, zeiden die niggers tegen me van broer, praat je zoals een mokro, wat ben je, toch? Maar dat is gewoon waar ik vandaan kom, hoe ik ben. Dus de buurt heeft me zeker gevormd. Ja, nee, Twarkelalik, jouw Marokkaans is on point. En Oost inderdaad, ik ken het van Sjaak vroeger, Appa, hè? Dat waren de double O, toch? Broer, ik heb die tunes grijs gedraaid, broer. Dubbel, O, Chibas Laika, bro. Ja, allemaal tunes, ik zeg het je. Shout-out naar Sjaak, Yesser, Ali B, hoe heet die andere man? Negatief sowieso. Hoe heet die andere man? Susi B, ja, zijn al die mannen, man. Veel rappers, veel legendary rappers zeker, komen uit Oost. Shout-out naar hun. En wie was die vervelende gast? Iedereen heeft dan een vervelende gast of een vervelende buurvrouw in de buurt. Wie was die vervelende gast? Dat was Don. Dat was Don zelf? Don was die vervelende. Ik was wel vervelend, ik zeg je eerlijk, man. Ja? Maar ik heb geruïneerd in de buurt, jongen. Ik weet nog, ik was 12 of zo. Nee, jonger zelf. Ik was 11 of 10. Nee, ik was 9. Ik had nog lang haar. Er waren een paar mokkers in de buurt, maar die waren oud, 15, 16. En een van die boys had een zak chips. En vroeger, ik hield van snacken en zo. Ik zeg, mag ik een beetje chips van je? Hij zegt, tuurlijk, hier, neem maar. Boom, ik neem een handje, ik eet die chips. En ik zeg, mag ik nog een handje? Hij zegt, nee man, is genoeg geweest. Bro, ik zweer het, ik heb hem een pak sla gegeven. Zijn matties gingen hem uitlachen. 16 waren die, maar ik was 9. Hè. Bro, ik was dizzy, bro. Ik was helemaal dizzy. En toen heb je hem een pak sla gegeven. Ik heb hem een pak sla gegeven en die zak chips gepakt. Ja, hela. En zijn matties hebben hem jarenlang uitgelachen voor dat. Bro, als je dit ziet, sorry, ik was gek. We worden allemaal een dagje ouder en verstandiger. Zullen we naar je eerste gym gaan lopen? Let's get it, man. Let's go, man. Het is vlak hier in de straat. Nu bij het Oosterparkhuis. Wat kan je daarover vertellen? Oosterparkhuis, Dynamo, dit is een buurthuis. Hier ben ik begonnen met kickboksen. Zoals ik zeg, het is een buurthuis. Helemaal boven heb je een kleine gymzaal. En daar ben ik begonnen, man. Zo klein, heel echt op loopafstand van je huis? Ja, 5 minuten, 3 minuten als je naar kijkt. Dus echt letterlijk started from the bottom, now we're here. Started from the bottom, now we're here, snap je? Ja. Ja, en wat betekent dit voor je als je hier ook bent? Wat voor gevoel geeft het je nu? Waardering. Want hier ben ik begonnen bij mijn trainer Omar Gassa. Samen met zijn broer Jafar Gassa en hun neefje Mohamed Aftak waren hun mijn eerste trainers. En hun hebben een hele grote rol gespeeld in de persoon die ik nu ben. Ze hebben me praktisch, ze hebben me ontdekt, ze hebben me gebouwd, ze hebben me praktisch opgevoed. En
door hun ben ik de man die ik nu ben vandaag. Heel veel normen en waarden heb ik van hun. Je moet begrijpen, ik kwam hier als 10-jarige jochie. Hun zijn moslims. Ik was destijds christelijk. Ik ging naar de kerk, maar dan kom je bij een moslimtrainer en die voedt je op als zijn eigen zoon, dus dan krijg je de moslimgewoontes mee. Er was zelfs een tijd dat ik bijna was bekeerd. Uiteindelijk heb ik die stap net niet genomen. Maar ik ken de islam wel heel goed, hele mooie religie. Veel goede normen en waarden daarvan meegekregen. Wat ik zeg, hij was niet alleen mijn trainer. Hij kwam bijvoorbeeld ook mee naar school. Als het niet goed ging op school, kwam hij daar gewoon met de directeur praten van kijk, Don is een goede jongen. En, dat is betrokkenheid. Ja man, dat is waar. En ik weet nog dat we voor de wereldkampioenschappen gingen naar Thailand, voor de jeugd. En ik had mijn ticket zelf betaald, maar je moet begrijpen, vroeger money was schaars. En mijn moeder had die ticket betaald, maar ik had geen zakgeld. Dus hij betaalde alles voor me in Thailand, hotelkosten, we moesten zelf iets langer blijven, hij heeft alles bekostigd. Weet je, dat soort dingen. Na jeugdwedstrijden, hij verdient er niks op, maar hij investeert. Je weet toch, dat soort dingen. Is hier jouw liefde voor kickboksen begonnen? Zeker, zeker. Ik denk, wat ik zei eerder toen ik meeging naar de wedstrijd van Sergio Wilson, maar hier is het echt ontwikkeld en opgebloeid en is het echt mijn passie geworden. Ja, ik heb hier 6 jaar lang getraind. Ik heb 2 keer Nederlands kampioenschap gewonnen, 2 keer Europees, wereldkampioenschap, naar Thailand geweest, naar Engeland geweest. Allemaal met Omar Gassa en hier is Don Snow geboren, man. Zeker. Wanneer kwam het besef bij jou van mijn zoon is een vechter? Ik denk wel dat ik gewoon als een kampioenschap en als een gevechten ben ik er gewoon bij geweest. Maar ik denk dat in het buurthuis even kijken waar we straks naartoe gaan. Ja. Daar bij dat buurthuis had hij een gevecht. En ik zat, voordat het gevecht begon, zat ik te eten bij Paris. En er waren 2 of 3 Marokkaanse jongetjes. En die begonnen te praten zo van, ja man, Don Snow moet tegen een andere Marokkaan. En Don Snow is een sukkel, hij gaat verliezen en hij is dit. En ik zat te luisteren, maar zij wisten natuurlijk niet dat ik Don Snow zijn vader was. Dus ik zat te luisteren. Dus ik kom daar binnen. Ik zeg tegen Don, bro, weet je zeker dat dit is wat je zegt? Ik zeg, broer, sloop die man, hè. Want ik zat net bij Paris, ik hoorde een paar mokkotjes praten. Je moet die man helemaal kapot laten. Je gaf het hem wel mee? Ik gaf het hem mee. Ik zeg, maak hem kapot, want dat gaat niet over ons heen. En toen heeft Don hem helemaal kapot geslagen. Ja, en toen valt mee. Shout-out naar Hillel. Hillel Susi, broer. Het was close. Hij ging neer. Nee, jawel. Nee, gek. Hillel Susi is soldaat, bro. Was een mooie pot. Oké, was een mooie pot in ieder geval. Goed, die jongens kwamen achteraf en toen zagen ze van, ik ben Don zijn vader. Oh, ik ben Don zijn vader. En toen hadden ze wel door van, hé. Maar dat was het moment dat ik zag van, Don had echt zijn power laten zien. En ik dacht van, dit wordt echt een kickbokser. Joey, hebben jullie elkaar hier ontmoet? Ik zat de eerste 7 jaar op een basisschool die hier in deze straat is. Die zomer, toen liep ik met een vriend van mijn eerste basisschool hier op de 3e Oosterparkstraat. En toen kwam er een Surinaamse en een Marokkaanse jongen. En die pakte zo mijn petje. Zo? Het petje van die vriend van me, moet ik zeggen. Niet mijn petje. Maar ik dacht van, wat is dit nou, weet je? Je kan niet zomaar het petje van mijn vriend pakken. Dus ik rende achter die jongens aan. En daar stond Don en een andere jongen, Faisal. En zij keken me zo aan van, wat is er? En ik zeg van, ja. Ik zeg, jij weet wat hij zegt, hè? Ja, man. Ik zeg, geef die pet terug. En zij lachen me gewoon uit. Ze zeggen, ja, waarom? Waarom zou ik jou die pet teruggeven? Maar na de zomer, toen moest ik naar een andere school. Toen kwam ik bij hem in de klas. En toen zag ik hem en toen dacht ik van, hé, hij was die motherfucker. Beaam jij dit? Bro, dat is letterlijk het lot, man. Gekke tory, bro. Dus nu, ik ben met de mattie van mijn Faisal Takka. Wij waren echt dynamic duo. Wij waren vervelend, broer. Gewoon, we gingen op schoolkamp. Nu, we mochten niet eens in dezelfde kamer slapen van de juffrouw, omdat we gewoon zo vervelend waren. Dus we gingen heel de buurt ruïneren. Nu, ik kom hem tegen en een paar matties van hem. Ik pak die pet. Nu, we gaan weg. Maar hij was assertief. Je weet toch, hij dacht van, no, ik wil die pet terug. Dus ik dacht, deze tata heeft lef. Weet je wat? Fuck it, kijk hier, neem die pet. Nu, wat hij zegt, na de zomer komt hij bij me in de klas. En nu, Faisal en ik herkennen hem. Dan denk ik van, hè? Oké, toen gingen we babbelen, werden we matties. Uiteindelijk gingen we naar middelbare school, iedereen een beetje uit elkaar groeit. En toen kwam ik hem na jaren weer tegen. Maar in die periode dat we bij elkaar in de klas zaten, kwam hij vaak bij me slapen. We waren echt goede matties geworden.
En toen ik hem na jaren weer tegenkwam op mijn 18e, 19e. Sindsdien zijn we weer naar elkaar toegegroeid, maar zijn we 2 handen op 1 buik. En Joey is mijn Eskimo brother, you know the vibes. U herkent hem wel van vroeger? Ja. Ja, wat zijn jullie toch? Ja, maar ik weet niet waarmee ze bezig zijn. Grappig. Nou, je ziet het, zelfs in je oude buurthuis zijn mensen super trots op jou en herkennen ze jou. Het is echt om trots te zijn, want als je tegenwoordig kijkt naar de jeugd, hè, die jonge jongens van nu, ze krijgen ook heel veel kansen, maar ze willen het niet goed besteden. Ik zeg mijn dingen zoals ik het zie, zoals ik zelf denk. Maar ja, daarom. En als je eentje hebt die er bovenuit komt, nou, dan kippenvel krijg je. Dank u wel. Dank u wel. Oh, ja. Nou, kippenvel, ze zijn heel trots op je. Applaus voor Don. Dank jullie wel. We zijn hier op Nijkplein. Ik ben met mijn pa, ik ben met Juna, a.k.a. Kasso. Je weet zelf, ga die maar zijn tunes checken. Bro, dit is het pleintje waar het allemaal is begonnen, man. Hier heb ik mijn eerste gevechten gehad, talloze gevechten gehad. Hier gingen we ballykicken elke dag. Noem maar op, man. We zijn er. Ik zeg je eerlijk, Don, voor mij, tenminste die tijd, ik weet van, hij is een zachte jongen, snap je? Hij heeft zijn karakters. Wanneer het erop aankomt, staat hij er sinds kleins. Zag ik het al. Die man heeft rare kracht, weet je toch? Ik was iets jonger, iets ouder dan die man. Maar de rare kracht gewoon voor zijn leeftijd, snap je? Ja. Sinds vroeger zeiden we al van deze man gaat probleem worden later. Trots op hem? Tuurlijk, zeker trots. Toen hij sowieso al begon met kickbox, waren we al trots. We zagen die potentie van die man. Ja. Een tijdje gestopt, hij heeft het weer goed opgepakt. Nu Glory. En dan kan alleen maar verder gaan, doorontwikkelen. En zijn hoofd moet gewoon erbij blijven, dat is het belangrijkste. Don, vertel eens wat, bro. We zitten hier op dit pleintje. Je zegt al, je hebt superveel ervaringen meegemaakt hier. Vertel eens wat. Bro, ik weet nog, ik kwam hier al. Ik was nog jong. We kwamen eigenlijk van Kooitje. Dat is een ander pleintje hier verderop. Ook een voetbalveldje, maar dan met steen. En van Kooitje kwamen we altijd naar Nijkplein. En onderweg naar Nijkplein kwam ik een jongen tegen, Ronnie van Oost. En Ronnie Sabrada zijn Enginize, wie kent hem, iedereen kent hem. Ja, 100%. Ronnie, nu heet hij volgens mij Fully de heetste. Ik weet nog, met Ronnie heb ik voor het eerst gemat hier op Nijkplein. Oh, je weet shit. Ronnie was een vervelende goon, ik ook. Kwamen we elkaar hier tegen en hij ging stoer doen. En ik ging stoer terug doen. Je hebt al gezegd dat je een beetje een vervelend gastie was. Broer. Dus ik kan mij dan wel voorstellen dat jij het ook niet beter maakt of zo. Nee, Ronnie en ik waren vuur en het werd gewoon erger. En op een gegeven moment stonden we precies daar. En toen begon ik gewoon te zwaaien en te maaien en Ronnie ook. Nu heet het Johan Cruijff, vroeger heette het Edgar Davids Nijkplein. Edgar Davids was hier. Er werden toernooien georganiseerd waar zeker 2000 tot 3000 man komen, zoals jullie net hebben gehoord. Patrick Kluivert, Seedorf, al die grote namen, die waren hier op Nijkplein, man. Bizar, man. Ja, man. Dus dit is eigenlijk een heel legendarisch stukje grond. Zeker, zeker. Voor mij en daarvoor ook al, voor de vorige generatie. Ik heb veel gevochten hier, veel gevochten in de buurt. Ik was eigenlijk altijd mijn hele jeugd al aan het vechten, man. Yes. En bro, op een gegeven moment heb ik dat gewoon naar de gym gebracht en je ziet waar het me heeft gebracht, man. Glory. Ja. Weet je hoeveel talent hier in de buurt, hoeveel talent ik in de buurt hier heb gezien? Ja. Bro, 2 van mijn grootste voorbeelden waren Jawed Nasla en Ahmed Nasla, we waren tweeling. Yes. Ze trainden hier achter bij Nasser Gym. Bro, hun waren mijn helden, man. Ja? Ik was nog een kleine jongen en hun waren al wat verder in het kickboksen. Ja. En ik keek echt naar hun op. Je weet toch, en uiteindelijk
Ik weet niet, ze zijn gestopt met kickboksen, maar het was super jammer voor mij om te zien. En zo zijn er nog talloze voorbeelden. Hij met Lamai, de showmaster, hij was ook een baas in de jeugdklasse. Oh shit. Bro, heel veel potentie loopt er hier rond in Oost, ook nu nog steeds. En bro, die jongens hebben gewoon een voorbeeld nodig. Ja, ja. Net zoals ik die voorbeeld had aan Jawed en Heimet en Heimet Lamai, aan Badr Hari, weet je? Ja. Zo hebben ze een voorbeeld nodig zoals Don Snow die hun ook kan wijzen van bro, hier ben ik opgegroeid, hier heb ik mijn dingen gedaan, ik heb dingen op straat gedaan, uiteindelijk zet je dat aan de kant en kan je er toch komen, man. Probeer het ook een beetje te zijn voor ze dat voorbeeld. Ben jij hier regelmatig ook nog om ze inderdaad misschien te begeleiden in bepaalde dingen? Zeker, zeker. Ik probeer zo vaak mogelijk terug te komen. Ook via social media blijf ik connected met boys uit de buurt. Gisteren nog, ik zag je post. Ja, precies. Ik hou van mensen motiveren, inspireren. Daar sta ik voor. Ready or not. Lusu, hup, rustig. Met Timbas. Jumped out with my soul leaking. Going hard till I'm so eating. No chatting and no speaking. No dapping with slow breathing. Damn, homie, you the man, homie. They can't do it, but you can, homie. They can't do it, but you can, phony. In a different lane, but your plans growing. Oh, baby, you so crazy. Flow wavy, they gon' hate me. Yeah, I got it, that's no. Ooms uit Suriname, Wie niet, hè? die hadden nog geen Nederlands paspoort, dit, dat. Zijn bij ons komen wonen met hun hele gezin. Dus mijn oom met zijn vrouw en 2 kinderen. De andere oom van me met zijn vrouw. Dus dan moet je nagaan, we wonen misschien met 14 mensen in 1 huis. Altijd. 15 mensen in 1 huis. Relatie. Daarna hun, zijn moeder, die had problemen gekregen ook. Kwamen hun ook bij ons wonen. 2 jaartjes. Rouleren. Rouleren, mijn moeders huis was meeting point. Dat was het, mijn moeders huis was de meeting point. En in al die drukte gaf je ook nog huiswerkbegeleiding? Broer, huiswerkbegeleiding kregen ze allemaal. Don had lang haar, heel lang haar, tot en met zijn bil. En dan ging hij in Vensterpolder, daar woonde ik, Vensterpolder, ging hij altijd iedereen rellen. Hij was de kleinste jongen, maar iedereen keek altijd naar hem van, laat hem maar. Dus hij ging gewoon mensen terroriseren daar. En dan wanneer hij mij zag, ompie, mag ik kauwgum, mag ik kauwgum? Hé, geef me kauwgum, geef me geld. Hij kwam altijd agressief. Druk op me zetten van, hé, haal kauwgum voor me, anders ga je niet weg. Die ene kamer, werd dan, die tweegesplitst werd mijn kamer. Maar mijn kamer grensde dus aan de woonkamer. Dus, en aan de keuken inderdaad. Dus als ik kwaaie dingen ging doen, hadden mijn broertjes, want er was een tussenmuur gebouwd. Mijn vader had een tussenmuur gebouwd, gingen ze een gaatje boren. En dan als er dan meisjes bij mij op bezoek kwamen, dan gingen ze door dat gaatje kijken. En ik had een poster geplakt op een gegeven moment. Op een gegeven moment was ik een keer gewoon in de kamer bezig en ik zie gewoon een oog. Zo. Dus ik moest echt een poster daar zetten. Ik nam hem altijd mee naar de stad. Dus dan ging ik hem bij zijn moeder halen en dan gingen we naar de stad. En dan waren we in de metro. En dan gingen altijd bij mensen in de metro. Dan gingen ze gewoon klappen. Zomaar! Ja, en dan kijken ze naar achter en zien ze hem. Maar dan kijken ze boos naar mij van, hoe kan je hem zo... Maar ik was ook nog jong, maar... Weet je toch? Don zijn spelletjes was vechten met kinderen. Dat was zijn spelletje. John ging jongens van 9, mijn neefjes, van 9 in elkaar slaan. En hij zag dat als een spelletje. Kijk, Don altijd, mensen liggen daar te huilen en Don was... En hij keek echt zo van... Ik weet het niet, je weet toch? En wat gebeurde er op een gegeven moment? Mijn tantes gingen me bellen van... Als er een verjaardagsfeest was, want vroeger had je niet WhatsApp-gesprekken. Je kreeg nog uitnodigingskaart. En ik had meerdere kinderen. Dus mijn tantes gingen altijd zeggen... Don moet niet meekomen. Don ging iedereen afranselen. Dat was zijn spel. Dus misschien moesten we al eerder zien dat hij kickbokser zou worden. Wat je me net vroeg. Maar hij was echt op elk feestje. Misschien vond je het leuk om een lolly te eten of een ijsje. Hij moest mensen timmeren. Dat was zijn ding. Hij moest matten. Hoe was hij? Hoe was hij als kleine junior Don? Nou, Heb je een minute? hij was niet te houden. Hij was de rebel van de familie, de jongste. Niemand kon hem houden. Hij vocht met iedereen, liep alleen maar met groot. Hij was in zijn buurt de enige kleine jongen van 3 jaar die naar de winkel ging in zijn eentje. En al die heren daar beneden, die kenden hem al gewoon. Weet je, zei, hey Don, hoe gaat ie, weet je? Het is allemaal mooi om terug te zien dat hij niet zo groot is. En hij bewijst op tv dat hij niet zomaar brutaal en vervelend was.
En heel goed kon vechten, zoals je ziet. Trots op hem? Heel trots op hem. De trotste oom volgens mij, als ik het zo denk. Dit was ik toen, hier over deze periode had. Camera, kijk mee. Gek. Ja. Ik kom zitten en ik zeg the usual. Let maar op wat er straks gaat gebeuren. Vraag wat ik hem net heb gezegd. The usual. The usual, dat is hoe wij hier komen bestellen. We zijn in Eethuis Pari, de beste eettent van Amsterdam-Oost. Als je niet uitkijkt, heel Amsterdam. Hier ga je de lekkerste Javaanse bami van je leven eten. Ik zeg je eerlijk, ik ben Javaans, mijn moeder is Javaans, mijn opa ook. Mijn opa die kookt altijd heerlijke Javaanse bami met peperen pindasaus en lekkere kip uit de oven. Maar, shout-out naar opa, shout-out naar mijn moeder, die bami is keihard, maar sorry, die van Leroy gaat kwijt, man. Deze is de beste, is beter dan die van hen, ik zeg je eerlijk. Ik wil er niet zo heel veel over kwijt. Ik denk dat Leroy, gewoon de restaurant-eigenaar hier, hij weet, ik kom met hem sinds de H-buurt. We komen uit H-buurt, Hofgeest, Hoptillen, Gein. Ik ben naar Amsterdam-Oost verhuisd. Hij en zijn hele gezin is naar Amsterdam-Oost verhuisd. En ik ben hier sinds dat ik volgens mij 11 ben. En ik ben nu 45. Dus ik ben ongeveer 34 jaar hier al klant. Die echte Javaanse keuken, dit is hier op zijn best. Er is zelfs, als je naar Suriname bent, heb je van die ma'itjes op blauwgrond. Dit is gewoon de Nederlandse ma'it. Dat vind je hier. En hier zijn we met de vader van Leroy, mede-eigenaar van Eethuis Pari. Wat kunt u ons vertellen over Pari nog? Nou, we zijn hier begonnen in 1989. En toen was de hele buurt hier een beetje verpauperd, zeg maar. Langzamerhand is het veranderd. Het is nu veel beter geworden. En toen de tijd had je ook jongelui hier die rondzwierven. Omdat ze werkloos waren, weet je wel. Dus dan gingen ze naar andere middelen zoeken om een beetje te overleven. Proberen authentiek te blijven, omdat wij onze ingrediënten ook zo authentiek mogelijk willen behouden. En we zitten hier met 4 of 3 man en we doen eigenlijk alles precies op dezelfde manier. Spreekt u ook Javaans? Ik spreek Javaans, ja, absoluut. Heeft u nog een boodschap voor al onze Javanen? Voor al die Javanen? Wong Jawa, aku iki masak nang Pari, yo aku probeer voor masak enak. Wat bestelt Don altijd als hij hier is? Een bami saté. Die komt er zo direct aan. Standaard. En zijn vader? Een salto. Dit is Leroy, eigenaar van Eethuis Pari Amsterdam-Oost, Afrikanenplein. Leroy, ik kom hier zo vaak. Je weet zelf, die bami van jou is absurd. Vertel bro. Ik ken Don al sinds kleine jongen. Zijn vader komt hier al jaren. We zijn samen opgegroeid in de H-buurt, zoals hij al zei. Ja, en verder, we doen ons best. Je bent bescheiden, hè? In het merken. Ja, ik ga niet te veel opscheppen. Ja, toch? Dat doen ze in de keuken. Since I was 8, classmates get blackmailed, freaking out the neighbors till they escalate. I feel like MJ in 98, hit them with my fadeaway. We don't wanna win, we want... Mensen reageren er grappig op, lacherig op. Ja. Als ze horen dat jij naar de heavyweights wil gaan. Maar je bent bloedserieus als je dat zegt, hè? Bloedserieus. En weet je wat het is met mensen? Maakt niet uit wat je doet, mensen zullen nooit geloof in je hebben. Gelukkig heb ik mensen die wel in me geloven. En voor de rest die er niet in geloven, bro, dat is hun zaak. Ze zien het als onmogelijk. Van hoe ga je dat doen, je bent kort en dit en dat. Bro, wat voor jou onmogelijk is niet voor mij onmogelijk. Begrijp je wat ik zeg? Dat heb ik geleerd in het leven. Het raakt je echt niet, hè, die comments. Hoe kan het dat jij daar zo immuun voor bent? Bro, wat ga ik je zeggen? Omdat ik het bij veel influencers zie, veel rappers. Ze krijgen altijd haatcomments, maar wie zijn nou echt diegenen die haten? Het zijn niet jij of ik. Nee. Jij en ik zijn bezig dingen te ondernemen in het leven. We zijn bezig met onze naasten. De mensen die haten, die zijn meestal niet blij met hun leven. En dat vind ik eigenlijk best zielig. Je weet toch, ik vind het echt zielig, bro. Want het liefst zie ik hun ook goed, maar goed, dat moet je doen. En wat zeg je tegen mensen die zeggen, ja, hij is niet zo lang om naar de heavyweights te gaan? We gaan het zien. Er zijn genoeg heavyweights in de geschiedenis geweest en ook andere sporten die niet zo lang waren, maar het hebben laten lukken. En ook ik ga het laten lukken. Ik ga jullie bewijzen. Een Geukansaki, een Manhoef, Tyson, noem maar op. Voorbeelden genoeg. Ja, precies. Ik laat je eten. Bismillah. Laat ik zeggen. Lekker gegeten, man, Don. Heerlijk, man.
Beste Javaanse bami ooit. Wat heb jij genomen? Javaanse bami met portie saté. En wat, pepers? Dat gele spul? Die gele peper, oh heerlijk. Kan je daar veel van op? Ik ben een Indiaan bro. Wij houden van peper. That's all we eat. Het is echt veel liefde hier, man. Ik had een broodje bakkeljauw. Eerlijk, de lekkerste broodje bakkeljauw die ik ergens heb gegeten. Mensen moeten hier komen eten. Nog één keer, de naam van de toko. Eethuis Pari, Amsterdam-Oost, Afrikanenplein. Kom hier eten. Psychopathic tendencies. I push weight overseas. Ship it to the Philippines. Jamstalk, als je knokken niet meer krijgt uit je kop. Jamstalk, ouwe hoeren zonder rem op de klok. Jamstalk, voor mijn strijders en mijn vechters pas zinnen. Ga lekker zitten en laten we beginnen met de Jamstalk.